Ik heb vanaf mijn 18e dat mijn zoon 15 heel hek bij Douwe Egberts werkte. Toen kook mijn zoon 15 heel kook eruit. Toen ben ik in een ouderenregeling kwam. Maar ja, dan zit je naar boorden vol energie. Dus vandaar dat je wat uitvinden. Jo, heb je hele leven in de koffie zitten? Je dacht, het wordt nog tijd voor wat sterkers? Zo, zij is dat een beetje. Koffie, dat is ik maar zo. En in ieder geval, en je krijgt daar een beetje wat een cake van, weet je wel. Dat is, ja, dat is lekker. Want wat ben je hier rond maatje? Nou, ik ben hier, probeer ik Berenburg in elkaar te brouwen. En wij hebben begrepen dat je ook een bijnaam hebben. Ja, dat zeggen ze wel. Ja, de stiekem stoker, hè. Dus het is alle keer hartstikke stiekem begonnen natuurlijk. Dus daarom heb ik de gediende ik dan wel een beetje tegen. Maar ja, het is gelukkig. Het is nou de mensen van de douane hij geweest en die het alle keer goedkeurd. Alcohol. Hoe kom je erachter wat je eigenlijk al in Berenburg dwam had? Nou, sure, er ben hier in omjouwing ben natuurlijk ik wel een paar hele grote producenten van Berenburg. En daar heb ik stiekem maar eens even naar mijn hoekjes, jongen. En nou ja, zal je dit hier en daar doe je wel wat op. En nou ja, ben ik eigenlijk tot mijn recept kwam. Jo, ben ik wel een beetje van de bedrijfsspionage. Nou, een beetje wel, ja. Ja, eigenlijk wel. Maar dat, ja, ik hoop dat je me net jongen hebt. En waarom is drankstoken nou zo leuk? Ja, dat is een hele goede vraag. Dat weet ik eigenlijk zelf niet. Het is natuurlijk, een drankje, dat is iets mysterieus natuurlijk. Dus het is, ja, het is toch een beetje, het is leuk om in die geheimen wat nou, te duiken. Van hoe dat maken wordt, hoe het ontstaat, hoe je het lekker maatje kennen. En dan natuurlijk het drinken ik nog. Het is, nou, daar krijg ik wel vaak een beetje wat een cake van. En het stiekem? En het stiekem, dat is het spannende. Hè? Het is, ja, het jouwt wat spanning. En ja, daar krijg ik een cake door natuurlijk. Je bent een beetje de Elke Poon van Bolzert. Nou, zo zou je het misschien naast de helemaal kennen, ja. Ja, zo moet ik het er net zeggen. Maar... Proost. Hij was al een lekker slankje van de stiekem stoken. Goeie. Goeie. Wat ben je allemaal, man? Ik ben een hek, ja. Hek voor de hond. Dus anders loopt de hond de weg op. Dat is niet de bedoeling natuurlijk. Maar je bent wel een handig figuur dan zeker? Jawel, ja, ik vind het leuk. Normaal ben ik advocaat overdag. En door de week zeg maar. En dan is het lekker om even met de handen te werken in plaats van met het hoofd. Voor de balans? Voor de balans, ja. Ja, even het hoofd leeg en gewoon even lekker zweten en ploeteren. Af en toe op je vingers slaan. Dan, ja. Een beetje afreageren. Ja, dat nodig? Nou, soms wel, ja. Dat werk kost wel stress natuurlijk. Wat voor zaken dan bijvoorbeeld? Ik doe arbeidsrecht. Veel ontslagzaken. Dus dan wel een organisatie een werknemer ontslaan? Ja. En dan kom je op voor de werknemer? Of? Nou, meestal voor de werkgever. Ja. Voor de werkgever? Maar ook ja, in een kwart van de gevallen voor de werknemer. Maar wat zorgt het dan voor de stress? Ja, een stuk werkdruk, de termijnen waar je om moet denken, de eisen die de klant aan je stelt, nou, veel zaken tegelijk. Wat vind je er nou eigenlijk leuk om? Aan arbeidsrecht? Ja. Aan ja, een stuk. Het zijn grote belangen.
De baan van iemand staat op het spel. Het gaat om veel geld vaak. En er komt toch een behoorlijk stuk emotie ook bij kijken. Ik bedoel, als je baan kwijtraakt is dat niet niks. Dus niet te veel emoties zoals in de familiepraktijk, zeg maar. Echtscheidingen, omgangsregelingen, dat soort, dat is niks voor mij. Maar het hele zakelijke, dat is ook niet mijn ding. Dus ik vind arbeidsrecht gewoon machtig mooi. Als het dan bij de onlukt, de economie, dan heb je dus een probleem. Nee, dan heb je weer nieuwe klussen. Dan moet je weer arbeidsovereenkomsten gaan opstellen en gaan nadenken over hoe kom je aan personeel, hoe zorg je dat je je mensen vasthoudt, zeg maar. Dus dan gaat het de andere kant eruit. Dan gaat de andere kant weer op. Ja.